Toeristen genoeg deze zomer, maar minder Duitsers. Het is maandag 21 juni, dit is Zeeland Nu. Ondernemers wachten een goed seizoen. Ziekenhuiscijfers blijven dalen. En eindelijk erkenning voor watersnoodpiloot. Goedenavond, de zomer is vandaag officieel begonnen. Hoogtijdagen dus voor de Zeeuwse ondernemers met campings, huisjes en hotels. Er wacht een zomer voor ze die alweer heel wat lijkt op een normaal seizoen. Maar nog net niet helemaal. De verwachtingen voor het hoogseizoen zijn goed. Heel veel gasten die hebben toch de vakantie voor de komende zomerperiode bij ons geboekt. Dus nu ook de codes in het buitenland weer van oranje naar geel en naar groen gaan. Zijn we positief gestemd over de zomer. Je hoort overal geluiden in de sector die echt heel positief zijn. Ja, goede verwachtingen, de wereld gaat weer een beetje open gelukkig. Dus we kunnen hopelijk ook wat zorgelozer vakantie vieren. Je ziet wel, we horen ook geluiden, Zeeland is volgeboekt. We hebben een peiling gedaan bij ondernemers, niet representatief, maar laat wel zien dat echt nog niet iedereen volgeboekt is. De prognoses voor het hoogseizoen zien er dus goed uit. En dat is volgens Korteweg Maris ook hard nodig, kijkend naar het voorseizoen dit jaar. De verblijfsaccommodaties waren open, hebben een matig voorseizoen gehad. Dagrecreatie was eigenlijk tot voor kort nog grotendeels gesloten. Dus voor hen was het voorseizoen eigenlijk afwezig nog. Ons voorseizoen was aanmerkelijk minder dan de afgelopen jaren. Beter dan vorig jaar, maar dat is niet zo heel moeilijk. Maar door de coronaprikkelen en ook door het mindere mooie weer de afgelopen periode hebben we iets minder voorseizoen gedraaid. Het hoogseizoen moet het magere voorjaar dus weer goed maken. En voor alle sectoren geldt, er kunnen nog wel wat toeristen bij. Nou ja, je ziet in het algemeen dat campings en vakantieparken wat hogere boekingscijfers hebben. Dat met name hotels en groepsaccommodatie bijvoorbeeld nog wat achterblijven. Maar in alle sectoren zien we dat er nog hier en daar echt wel ruimte is. Zeeland zal tijdens het hoogseizoen heel goed bezet zijn. Maar voordat je kunt zeggen dat Zeeland vol zit, dan zitten ook al die leuke campings in het achterland zitten 100% bezet. En ik heb niet de indruk dat dat nu al het geval is. Wat wel een feit is dat er volgens de ondernemers en het kenniscentrum Kusttoerisme een verschuiving heeft plaatsgevonden in de herkomst van de gasten die een vakantie boeken. Uiteindelijk zijn er meer Nederlandse gasten naar ons gekomen. Heel veel gasten hebben ook vakantie in eigen land ontdekt. Dat vind ik een van de grootste positieve zaken aan heel de periode die we hebben doorgemaakt. En in Zeeland en Zeeuws-Vlaanderen hebben we toch gewoon heel veel nieuwe gasten mogen verwelkomen. Nou, je ziet dat er natuurlijk meer Nederlanders komen dan dat we in de jaren ervoor zagen. Er zijn veel Nederlanders die vorig jaar een goede ervaring hebben gehad in Zeeland. Of die afgelopen winter hebben gedacht, we kiezen voor veiligheid, we gaan voor een vakantie in eigen land. Maar je ziet ook, er zijn echt wel boekingen vanuit het buitenland, vanuit de Duitsers en de Belgen. En de vraag is eventjes van, die verhoudingen zullen wat verschuiven. En we zien nieuwe doelgroepen in Zeeland. Mensen die voorheen niet voor eigen land kozen en nu wel. Ondanks dat de ondernemers blij zijn met deze vooruitzichten, betekent dit niet dat ze financieel geen last hebben van de coronacrisis. De algemene opinie is namelijk dat het bij de meeste ondernemers nog minimaal een jaar duurt voordat ze weer wat vet op de botten hebben. Het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen blijft dalen. Op dit moment liggen er 5 patiënten met corona in ziekenhuis ADRZ. 4 van hen komen uit Zeeland, 1 uit Zuid-Holland. In ziekenhuis Zorgzaam liggen sinds donderdag geen COVID-patiënten meer. Op het hoogtepunt van de derde golf in april en mei lagen er meer dan 40 patiënten in de ziekenhuizen. Voor de Zeeuwse kust zijn gisteren 21 Albanese opgepakt. Ze werden ontdekt tijdens een controle van de Immigratie- en Naturalisatiedienst. Het is al de tweede keer binnen een paar weken dat Albanese worden opgepakt voor de Zeeuwse kust met een zeiljacht. Begin juni gebeurde het ook al bij Vrouwenpolder. 9 Albanese waren op weg naar Engeland. Het is feest bij Integraal Kindcentrum Oudevaart in Terneuzen. Vandaag worden de groene schoolpleinen geopend met onder andere een buitenleslokaal. En dat wordt gevierd met verschillende workshops. Een uilenband uitpluizen en nu de stukjes die we eruit hebben gehaald erop op een papiertje plakken. We hebben een bootcamp gedaan. Is erg leuk, ja. Vooral omdat je gewoon, het is gezellig met z'n allen. En we moesten dansen en nog allemaal leuke dingen. En wat vond je nou het allerleukst? Dansen. En naast eindelijk weer eens een feestje zien de kinderen het voordeel wel in van een groener plein.
Omdat je dan veel leuker kan spelen en heel veel groener is. Het maakt het schoolplein wel vrolijker. En dat is ook beter voor de natuur en zo. Steeds meer scholen in Zeeland kiezen voor zo'n groen schoolplein. We hadden hier eerst niks in Domburg. Geen skatebaan, geen pumptrack zoals het is. Alles niks. En het is zeker leuk voor iedereen dat hier ook nu zoiets is. Op skateboards, skilers en fietsen vliegen de kinderen over de pumptrackbaan in Domburg. Sinds de baan er nu een paar weken ligt is het hartstikke druk. Het idee voor het circuit lag er al een tijdje, maar de gemeenteraad vond het plan te duur. Met behulp van sponsoren is de baan er uiteindelijk toch gekomen. En het is een succes dus, zelfs nog voor de officiële opening. Hij is nog niet officieel geopend, maar dat zit er nog aan te komen. De gemeente die gaat een opening plannen. En we proberen met nog wat bedrijven samen te werken. Dat er hier een leuke clinic kan komen van de mannen en meiden die het echt goed kunnen. Die kunnen even laten zien wat er allemaal mogelijk is. Weet u nog, de eieren van de torenvalk op het balkon van Meta de Heus in Terneuzen? Nou, volgens de werkgroep Roofvogels Zeeland zouden de eieren vandaag of morgen uit moeten komen. Volgens de werkgroep blijft het toch heel bijzonder dat torenvalken in de stad broeden en helemaal in Nederland. De komende 3 nachten is de Vlakentunnel dicht. De sluiting duurt van 9 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends. Er wordt onderhoud aan de tunnel uitgevoerd. En morgennacht houden hulpdiensten een oefening in de tunnel. Verkeer wordt omgeleid over de N289. Het Goese gemeenteraadslid Wiert Omta van de Partij van de Arbeid heeft darmkanker. En hij is daar erg open over. Autodidact in doodgaan met darmkanker noemt hij zichzelf op social media. Politiek verslaggever Marcel de Kranen zocht hem op in zijn huis in Oud-Sabbingen. Ik weet dat ik doodga, maar ik geef mijn dagen een 8 of een 9 momenteel. En wat is vandaag? Ja, een 8 of een 9 weer. Wiert Omta heeft darmkanker met uitzaaiingen. Hij heeft 2 chemokuren ondergaan, maar is nu uitbehandeld. Een 3e chemo is voor hem geen reële optie. De kans dat deze kuur zou aanslaan, die was maar 50%. En dan was er kans dat ik 2-3 maanden langer zou leven. Maar ik had ook kansen dat het niet zou aanslaan. En dan heb ik 9 weken van mijn leven tijdens de kuur weggegooid. Dus ik heb vorige week tegen de oncoloog gezegd van nou stop ermee. Het is goed zo. Wiert Omta is als politicus sociaal en betrokken. In internetcolumns is hij heel open over zijn ziekte. Autodidact in het doodgaan met darmkanker, noemt hij zichzelf. Nou ja, dat is in essentie wat het is. Ik ben nooit eerder dood gegaan en ook niet aan darmkanker. Dus ik moet het allemaal zelf ervaren. Maar die openhartigheid, die zoek ik wel bewust. Omdat ik daar inzage in kan geven. Ik kan laten zien hoe de laatste fase van je leven is als je de diagnose hebt gekregen. Kanker met uitzaaiing en die met te genezen. Omta weet niet of het nog weken of maanden zal duren voordat hij overlijdt. En ook niet of hij uiteindelijk kiest voor palliatieve zorg of euthanasie. Bij het afscheid zei de oncoloog, die zei nog wel van nou fijne zomer. Dus ik ga ervan uit dat ik die nog in de pocket heb. Maar ik zie me december niet halen. Ben je bang voor de dood? Nee. Helemaal niet? Nee. Is dan toch het afscheid van dierbaren, is dat het moeilijkst? Ja en nee. Dat is zwaar. Hè, want je had heel graag willen weten hoe al die levens verder gaan. Maar er is sinds de diagnose vorig jaar is er zo'n ongekende intimiteit tussen ons gekomen. Dat maakt heel veel goed. Deze tijd telt dubbel. Zeg maar. Ja, minstens. Ja. Oké, dankjewel. De ramp van 1953 mag dan al wel bijna 70 jaar geleden zijn. Nog altijd melden zich mensen bij het Watersnoodmuseum met verhalen of spullen van henzelf of van familieleden.
Zo ook Peer Strijbos, die erkenning wil voor zijn neef. Piloot Piet Hoorweg, die als eerste over het rampgebied vloog. Er ging op 1 februari 1953 flink wat tijd overheen voordat duidelijk werd welke schade de noordwesterstorm in combinatie met springvloed had aangericht. De telefoonverbindingen waren uitgevallen, waardoor de mate van de ramp nog niet echt doordrong. Volkskrantjournalist Karel Enkelaar huurde een Dakota-vliegtuig en zijn verslag van die vlucht, samen met de schokkende beelden van fotograaf Jan Stevens, schudde de wereld wakker en bracht de hulpverlening op stoom. Gezagvoerder Willem van Veenendaal krijgt de credits voor de gewaagde vlucht. Maar dat klopt niet. Nee, dat klopt niet. Ik ben per toeval op een artikel gestuurd in de oude spullen van mijn oom Piet, waar hij zijn naam in rood onderstreept had. En ja, daardoor werd mijn aandacht getrokken en ben ik eens gaan uitzoeken wat er allemaal gebeurd was. En toen bleek inderdaad dat dat niet de juiste gang of de juiste voorstelling van het hele verloop van die vlucht geweest is. Peer zoekt nu eerherstel voor oom Piet. Hij sprak eigenlijk nooit zoveel over zijn werk. Hij heeft ook nooit iets hierover verteld. En ik vond dat hij dit verdient eigenlijk. Goedemiddag. Goedemiddag. Peer Strijbos, ja, eventjes op deze manier. Ja, precies, 1,5 meter afstand. Ja, ik kwam hier eigenlijk om een verhaal te vertellen over mijn oom Piet, die tijdens de watersnoodramp op 1 februari een vlucht gemaakt heeft met een Dakota van de KLM om te observeren wat er allemaal aan de hand was. Het verhaal gaat natuurlijk heel erg over communicatie in die eerste dagen na de ramp. En ik ben hartstikke blij dat je er bent en benieuwd wat voor verhaal je te vertellen heeft. Wat weer een mooie aanvulling kan zijn natuurlijk voor het museum, voor het Watersnoodmuseum. Ja. Nou, het logboek met zijn naam voorin. En dan gaan we maar gelijk naar 1953. Daar staat het echt. Ja. Ja, geweldig. Dat is het. Maar dit maakt deze dag natuurlijk weer helemaal fantastisch. Ja, en voor mij ook, want ik gun mijn oom die eer dat er wat meer rugbaarheid aan is gegeven dat hij dat gedaan heeft. Ja, en uiteindelijk heeft die vlucht er ook voor gezorgd dat het besef dat de ramp gigantische gevolgen had, via Karel Enkelaar van NOS ANP ook weer terecht kwam bij de minister-president, toen Drees. En dat is natuurlijk heel belangrijk geweest. We gaan er een prachtig plekje voor vinden. Ik wil u heel erg bedanken. En ik wens u een hele goede reis huiswaarts. En we gaan elkaar weer ontmoeten. Zeker. Bedankt. Tot ziens. Tot ziens snel. Ja. Tevreden met het resultaat? Ja, geweldig. Ik ben heel blij dat oom Piet voor het nageslacht bewaard blijft. En dat hij een plekje krijgt hier in het Watersnoodmuseum. Ja. Hartstikke goed. Heel blij. Goeie reis naar huis. Dankjewel en tot ziens. Het was een natte, maar vooral ook frisse dag vandaag in Zeeland met temperaturen van 15 tot 17 graden. Morgen dan is er kans op buien in het zuiden van de provincie. De meeste zon vind je in het noorden. De dagen daarna wordt het iets zonniger en ook iets warmer in Zeeland. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.